Broeders en zusters, goedenavond. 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 Oké, dat klinkt een beetje beter. Een lezing houden over politiek in deze tijd is natuurlijk een hele uitdaging. Het begin al van, wat trek ik aan naar de lezing? Welke kleur zal ik aantrekken? En ik heb geprobeerd, mevrouw heeft ervoor gezorgd dat ik neutraal ben genoeg. Dus ik vertegenwoordig geen partij op dit moment. En dat willen we ook proberen niet te doen tijdens deze lezing. Het is een heel belangrijk onderwerp. Ik denk dat we als christenen soms niet genoeg reflecteren op wie we zijn en onze uitgangspunten. Het is goed om een goede theologische basis te hebben. Voor alles en met alles waarmee we bezig zijn. Het is ook voor de politiek net zo. Ik ben dus geen politicoloog. Ik zal niet een lezing houden en u vertellen hoe het allemaal toegaat in de politiek of zou moeten gaan. Ik ben theoloog. Dus ik zal vanuit een theologisch perspectief proberen iets te zeggen over politiek en het koninkrijk van God. De lezing zal bestaan uit 3 onderdelen, 3 hoofdgedeelten. Ik zal het omdraaien. Ik begin eerst met het koninkrijk van God. En daarna kom ik dan bij politiek. En dan kijken we dan verder naar enkele theologische reflecties. Dat deel van het koninkrijk van God wil ik wijzen op 4 dingen. 1. Het koningschap van God. Het koningschap onder de mens. Het koningschap onder de vijand. En het koninkrijk en de tijd van de heidenen. 4 thema's waar we naar zullen kijken, maar die ook alles met elkaar te maken hebben. Lieve mensen, als christen, als we praten over koninkrijk van God, of een koninkrijk of koningschap, of bestuur of regering, moeten we teruggaan naar de basis. En dat is bij de Heer zelf. We zouden het koninkrijk van God zo kunnen weergeven, een theologische definitie. Gods regering over de hele schepping, van het begin van de wereld tot in eeuwigheid. Het is Gods regering over de hele schepping, van het begin van de wereld tot in alle eeuwigheid. We erkennen daarmee dat het God is die het voor het zeggen heeft. In de schepping, overal is in de schepping. En als christen is dat ook onze basis. Van daaruit gaan we van de aarde en haar volheid. En alles wat geschapen is, is van de Heer. Als Israël op een gegeven moment uit Egypte komt, als verlost volk van God, dan zingen ze een lied. En dat eerste lied, waar gaat het om? 1 vers uit Exodus 15 vers 18. De Heer is koning voor altijd en eeuwig. God, je erkent daarmee dat Hij het voor het zeggen heeft. Psalm 103 zegt, de Heer heeft zijn troon in de hemel gevestigd. Hij regeert als een koning over het heelal. Soms is het bij het vertalen in het Oude Testament is het een beetje moeilijk om te zeggen de Heer is koning of de Heer regeert, omdat het eigenlijk om eenzelfde stamwoord gaat, malach of melech, precies hetzelfde. Als we zingen de Heer regeert, zeggen we daarmee de Heer is koning. En wij erkennen dat er geen andere is buiten hem om. Hij heeft het voor het zeggen. Want de Heer is een groot God, een groot koning boven alle goden. Niet alleen over de koninkrijken der aarde is hij koning. Niet alleen over de schepping, maar ook over de machten van de duisternis lezen we hier. Hij is een groot koning boven alle goden. 1 Timotheus 1 vers 17, voor de koning van alle eeuwen, de God die wij niet kunnen zien,
en die nooit sterft, de enige ware God. Voor hem is alle eer en alle macht en majesteit voor eeuwig. Amen. Zo is het. Voor de koning van alle eeuwen. Lieve broeders en zusters, eigenlijk mogen we vanavond precies hier stoppen. Als we dat weten. De Heere is koning. En hij is koning over zijn schepping. Hij heeft het allemaal geschapen. En hij is het die de eigenaar is. Hij bepaalt wat er gebeurt. Hij regeert. En als christenen erkennen we dat. Ik denk dat we soms daar niet genoeg aan denken in onze christelijke theologie. De Joden die waren zich er heel goed van bewust. In het Jodendom kom je vaker gebeden en liederen die allemaal te maken hebben met God als koning. Ik heb er één hier als voorbeeld. Ik heb geprobeerd het te vertalen naar het Nederlands, zo goed als ik kan. En het is ook een mooi lied. Mooie melodie. En die Adon Olam. Eeuwige Heer die regeert. Adon Olam, Asher Malach, Beterem Kol, Yatzir Nivra, Let Nasar, Beherzokot, Azai Melech Shemo Nikra. En zo gaat dat lied verder. God is die eeuwige koning, die heerst over alles. Hij kent als koning geen begin en geen einde. In de christelijke theologie spreken we van hem als de onderhouder en de God van de voorzienigheid. Ik citeer hier: van het algemeen koningschap van God over de hele wereld zijn theologische begrippen als onderhouding, conservatio en voorzienigheid, providentia, afgeleid. God regeert over alle dingen, alles ligt in zijn hand. Niets glijdt hem uit de vingers. Als we dat belijden als christenen en we willen ons bezighouden met politiek en we willen ons bezighouden met welk onderdeel van het leven ook, is dit een heel krachtige statement. Dat we dingen niet overlaten aan een toeval. Als we dit erkennen, geloven we niet in het toeval. En we zien dingen dan ook, we laten dingen ook in Gods handen. Een van de christelijke documenten, de Heidelbergse catechismus, zegt: Gods voorzienigheid is de almachtige en overal krachtige kracht, de overal aanwezige kracht van God, waardoor hij de hemel en de aarde, inclusief alle schepsels, onderhoudt en regeert. Niets gebeurt toevallig, maar vanuit zijn vaderlijke hand ontvangen wij alle dingen. God is koning. En dat zien we dan terug in de schepping, waar hij als schepper koning het koningschap overdraagt aan de mens. Zo bijzonder waren we voor hem. Dat hij de mens de gelegenheid geeft om te heersen over de werken van zijn hand. In Genesis 1 lezen we dat hij ons geschapen heeft naar zijn beeld. En dan zegt hij in 1 vers 28, en God zegende hen, de mens, Adam en Eva, en God zeide tot hen: wees vruchtbaar en word talrijk.
Meestal wordt dat stukje meer benadrukt. Wees vruchtbaar en word talrijk. Maar er staat, vervul de aarde en onderwerp haar, heers over de vissen der zee, over het gevogelte, over al het gedeelte dat op de aarde kruipt. Onderwerp haar, heers, regeer over de dingen die ik geschapen heb. En in Genesis 2:15 mag de mens wat God geschapen heeft, zijn hof mogen we bewerken en bewaren. De verantwoordelijkheid om daarvoor te zorgen. Psalm 8 vers 4 tot 7, dat is heerlijk. Hij zegt, aanschouw ik uw hemel, het werk van uw vingers, de maan en de sterren die gij bereid hebt. Wat is de mens dat gij zijner gedenkt? En het mensenkind dat gij naar hem omziet. En toch hebt gij hem bijna goddelijk gemaakt. En hem met heerlijkheid en luister gekroond. En dan, gij doet hem heersen over de werken uwer handen. Alles hebt gij onder zijn voeten gelegd. God die regeert, God die koning, hij heeft dat overgedragen aan de mens. De mens mag namens hem regeren. En weet je wat er gebeurt? U raadt het niet. De mens draagt eigenlijk dat over aan de vijand. We zien dat er op een gegeven moment de mens in zonde valt, luistert naar de slang. En dat God op een gegeven moment zegt in Genesis 3:14-15: ik zal vijandschap zetten tussen u en de vrouw. En tussen uw zaad en haar zaad. Dit zal u de kop vermorzelen. En gij zult het de hiel vermorzelen. En om de mens is de aardbodem vervloekt. Als zwoegende zult gij daarvan eten zolang gij leeft. En toen zond de Heer God hem weg uit de hof van Eden. Om de aardbodem te bewerken waaruit hij genomen was. In Romeinen zien we dat hierna door één mens is de zonde in de wereld gekomen. En met de zonde de dood. En zo is de dood over alle mensen gekomen. Aangezien allen gezondigd hebben. De mens krijgt heerschappij over de schepping. En de mens, wat doet de mens ermee? De mens verpest het. Draagt het over aan de vijand. En daardoor komt er ellende in de wereld. Het is goed om dat ook weer te benadrukken. Dat wat we zien in de wereld is niet alleen dat wat een vijand of een politieke tegenstander doet. Het is in de wereld gekomen ook als deel van de zondeval. Als deel van wat er is gebeurd doordat de mens de heerschappij heeft overgedragen aan de vijand. Romeinen 3 zegt dat allen gezondigd hebben en tekort komen aan de heerlijkheid van God. De dood is in Efeze 2 vers 1 tot en met 3 vind je enkele belangrijke thema's of onderwerpen die komen die iets laten zien van wat de wereld is geworden na de zondeval. De wereld in de zin van de mensenwereld. Door dood, de mens is dood door overtredingen en zonde. Een van ze, overtredingen en zonde. Overeenkomstig de loop van de wereld. En de overste van de macht van de lucht van de geest die thans werkzaam is in de kinderen der ongehoorzaamheid. En dat de mens leeft in de begeerte van het vlees. Het vlees, de overste van de wereld, van de machten van de lucht, de wereld en zonde. Belangrijke onderwerpen die terugkomen in het leven in de wereld nu. De duivel wordt genoemd de overste van deze wereld. In Romeinen 28 zien we dat de schepping is onderworpen aan zinloos bestaan. Romeinen 28, wij weten dat de hele schepping kreunt en onder barensweer lijdt. Nog altijd. Broeders en zusters, wij hebben het koninkrijk van God. God is die koning. En God heeft het koningschap overgedragen aan de mens. En wat zien we gebeuren? We zien dat het goed voortgaat. God heeft toch in het Oude Testament zijn volk gekozen, een volk gekozen, Israël. En aan Israël beloftes gegeven, ook voor de volkeren. En je denkt, eindelijk zal het dan toch goed gaan. Want God heeft een volk gekozen
Hij heeft zijn wet aan hen gegeven, dus alles zal goed gaan. En weet je wat er gebeurt? Ook daar gaat het mis. Dat God uiteindelijk weer moest ingrijpen. En een heel belangrijk concept voor het koninkrijk en politiek is dat we dan krijgen de tijden van de heidenen. Lucas 21 spreekt erover dat Jeruzalem zal door heidenen vertrapt worden totdat de tijden der heidenen zullen vervuld zijn. Het is de tijd waarin God die regeerde vanuit Jeruzalem. En als je kijkt naar het boek Ezekiel, dan merk je vanwege de zonde dat de heerlijkheid van God stap voor stap Jeruzalem verlaat. En dat de heerlijkheid van God als het ware terugtreedt. En God het bestuur overgeeft aan die wat wij kennen als de wereldrijken. Te beginnen bij de Babyloniërs. En daarna komen de Meden en de Persen. En daarna komen de Romeinen en daarna komen de Grieken. Sorry, de Grieken en dan de Romeinen. We krijgen dus een tijd waarin de heidense volken met Gods toestemming het voor het zeggen hebben. Zij regeren. Zij bepalen als het ware wat er gebeurt. Sommige van ze worden door de Heer genoemd mijn knecht. Maar weet je hoe ze ook in het boek Daniel worden genoemd? Beesten. En dan merk je ook in dat beeld van Daniel, waar we straks naar zullen kijken, Daniel 2, dan merk je dus dat de regeringen in de tijd van de heidenen gekenmerkt zullen worden door één, beginnen met goud, de Babyloniërs, en uiteindelijk zal het worden ijzer en klei. Keihard, waardeloos. We zien dus dat er dingen gebeuren. Nog enkele, heel kort moeten we over deze dingen gaan. Als je verder zou kijken naar Daniel, waar het allemaal begonnen is, zijn er enkele eigenschappen waar we nog zouden kunnen kijken van de tijd van de heidenen. Als je kijkt naar Daniel 3, dan merk je Nebukadnezar die gebood dat iedereen het beeld dat hij had opgericht zouden aanbidden. Gekenmerkt door afgoderij. Dat Nebukadnezar op een gegeven moment vanwege het weigeren om God te erkennen, dat hij afdaalt naar het niveau van de dieren. Zich zo gedraagt, net als een wilde beest. Samen met de dieren gras eten. Ik zei wilde beest, een Zuid-Afrikaans concept is een wilde beest is een... ach, zo heet dat, die wilde beest. En dat bedoelt ze een wilde koe. Ja, dus iets zo in het openbaar, ja. En dan heb je dus dan een Belsassar die de vaten van Gods huis ontheiligt door wijn in te drinken. Het maakt ze niet uit. Ze kennen de heilige dingen niet. Ze maken er gewoon misbruik van. Ik zou kunnen vertalen naar als ze maar politiek voordeel aan hebben. Dan maakt het ze niet uit. Het zegt ze niks. Ze doen alsof het is gewoon profaan. En er is zelfverheffing. Darius vroeg dat allen tot hem zouden bidden en tot niemand anders. Dat ze als mensen afhankelijk worden gemaakt van een mens, net zoals wij. Kenmerk van wat we zien bij de regeringen onder de heidenen. Broeders en zusters, dat is één kant van dat verhaal. Wij zijn christenen. En hoe staan wij als christenen in het koninkrijk van God? De Heer Jezus heeft dit onderwerp, hij heeft het meest over gesproken in de evangelie. Het koninkrijk van God of het koninkrijk der hemelen. En meestal denken we aan het koninkrijk van God of koninkrijk der hemelen aan de hemel. Fout. Het is de regering van God. Het is niet de hemel. Het is Gods bestuur over al het geschapene. Dat God zal heersen als koning. En daar heeft de Heer Jezus het meest over gesproken. Ook na zijn dood en opstanding heeft hij tijd doorgebracht met zijn discipelen om tot hen te spreken over het koninkrijk van God.
In 1 Korinthe 15 zegt Paulus, want hij moet als koning heersen, totdat hij al zijn vijanden onder zijn voeten gelegd heeft. Christus zal als koning heersen, totdat hij al zijn vijanden onder zijn, God als de vijanden onder zijn voeten gelegd heeft. Als we denken aan het koninkrijk van God op dit moment en principes daaruit, denk ik dat Efeze 1 vers 10 een vers is om uit het hoofd te leren. En ik heb een vertaling gegeven van de New Living Translation, een Engelse vertaling waar het heel mooi is weer. Sorry. En dit is het plan. Op het juiste moment zal God alles samenbrengen onder het gezag van Christus. Alles in de hemel en op aarde. Het doel en het plan van God is dat alles weer terugkomt onder het gezag van Christus. En wij als discipelen van het koninkrijk in deze tijd, wij leven onder het gezag van Christus. Daar gaat het uiteindelijk om in ons leven ook als christen. Het gaat om de centraliteit van Jezus Christus. Hij is het. Het gaat om hem. We zijn zijn volgelingen als discipelen van het koninkrijk. Is het niets anders dan in alles te willen lijken op Christus. Maar weet je wat er gebeurt, broeders en zusters? Hebreeën 2 vers 8 geeft ons een keiharde realiteit. Doch thans zien wij nog niet dat hem alle dingen onderworpen zijn. Alle dingen zien we nog niet om ons heen dat het al Christus onderworpen is. Integendeel. Maar wij erkennen dat wel. Dat hem alle dingen onderworpen zijn. Dat wij aan hem onderworpen zijn. En dat wij als zijn discipelen, wij erkennen dat hij Heer is. Dat hij het voor het zeggen heeft. En dat wij in al wat we doen op hem willen lijken. Of het nu gaat om mensen in het algemeen, in de schepping, de wereld waarin we leven, de samenleving. Het gaat ons om Christus. En het is een heel belangrijk beginsel om mee te nemen. Dat het gaat om Christus uitdragen. Waar wij ons ook mogen bevinden. En als discipelen is het ook de grote opdracht om heen te gaan en mensen discipelen van hem te maken. Dat is dan één deel. Het koninkrijk van God. God heeft het voor het zeggen. Hij heeft het bestuur gegeven aan de mens. En de mens heeft er wat van gemaakt. Het is niet goed gegaan. Maar wij die nu discipelen zijn geworden. Wij erkennen wel de regering van God. Dat hij het voor het zeggen heeft. Ook in deze wereld waarin we leven. En ook in ons leven. En dan kijken we naar de politiek. We kijken naar enkele uitspraken. 3 voorbeelden uit de geschiedenis. We kijken naar Van Dalen. En dan bekijken we ook dit onderdeel theologisch. Aristoteles, hij zegt, als we denken aan politiek, dan gaat het om een streven om goed te leven. En deel te nemen aan de openbare en publieke zaken in de polis, de stad. Dat is volgens hem politiek. Het deelnemen aan de openbare en publieke zaken. Er zijn mensen die dat niet willen. Die alleen maar denken aan zichzelf. En die mensen noemde hij idiotisch. Idioten. Niet wat wij denken nu. Het gaat bij hem in die tijd om een particuliere persoon. Iemand die niet deelneemt aan het maatschappelijk leven. Iemand die alleen maar denkt aan zichzelf. En alleen met zichzelf bezighoudt. En vindt van wat er in de samenleving gebeurt. Het maakt mij niet uit. Ik ben behouden. Ik ben gered. Ze zoeken het maar zelf uit. Dus als we Aristoteles kort zouden kunnen samenvatten, zeg hij, politiek is in kern de wijze waarop mensen met elkaar omgaan en hoe besluiten in een gemeenschap
worden genomen. Niet je persoonlijk leven, maar wat wij met elkaar afspreken, hoe dingen geregeld worden. En dan springen we honderden jaren verder. 1000 jaren verder. Dan komen we bij de Machiavelli. En ik citeer daar. Hij zegt, het gaat dan om politiek als de techniek van macht. Afspraken maken met elkaar. En dan gaat het naar macht. Als de middelen die nodig zijn om de staat te beschermen. Politiek slaat nu enerzijds op het nieuw verschijnsel van de staat. Wat is gekomen in de loop der jaren. Maar anderzijds op een bepaalde techniek om met macht om te gaan. Die dan wordt gekarakteriseerd als sluw, arglistig en gesleten. Hoe we ermee omgaan met de macht. En dan gaan we naar de Israëli, die het in zijn dagen, van wat hij heeft gezien, het heeft weergegeven. Politiek, dan denken we aan de kunst van het regeren van de mensheid door hen te misleiden. Jij nu. Deze 3 weer kort op een rij gezet. Politiek is het streven naar een goede samenleving. Politiek als de strijd om de macht. Politiek als misleiding. We zouden ook hier kunnen zeggen van oké, laten we even met elkaar kijken, waar is Suriname op dit moment? Ik ga verder, lieve mensen. De grote Van Dalen, die komt ook met wat dingen. Ik ga snel er doorheen. Kort gezegd, politiek heeft te maken met de staatkundige beginselen en regels, de handelswijze en de gedragslijn van een regering. Dat is één kant. Waarbij we hebben de wetgevende, rechterlijke en uitvoerende macht. Die allemaal een bijdrage leveren aan ons samen zijn als natie, als land met elkaar. Als we denken aan politiek en overheid en regering, dan vanuit een theologisch perspectief weer, we weten dat God de koning is, hadden we gezegd. En dan erkennen we dat macht van de overheid van God komt. Het kan niet anders. Als God het voor het zeggen heeft, dan zijn anderen die op de een of andere manier regeren. Dan moet het hen van God gegeven zijn. Daniel 2 zegt dat God koningen afzet en dat hij koningen aanstelt. In Johannes 19 zei de Heer Jezus aan de mensen, wat jullie nu met mij doen, is niet zomaar gekomen. Het is jullie van boven gegeven. Een bekende uitspraak in de tijd van het Nieuwe Testament, waarmee ze verwezen naar God. Romeinen 13:4 zegt, de overheid staat in dienst van God. Het is de taak van de overheid om jou te beschermen. In Deuteronomium werd er al gezegd dat er een afschrift van de wet gemaakt zou moeten worden voor de koning, opdat deze God zou leren vrezen, zijn wetten onderhouden en opdat hij zich niet gaat verheffen boven zijn broeders. Er zijn dus aanwijzingen, de manier waarop wij als discipelen van het koninkrijk van God kijken naar regering, is niets anders dan hoe we kijken naar ook andere dingen in het dagelijks leven. God stelt het ons ter beschikking. En wij leven met die dingen, ook vanuit die kennis. Van het is ons door God gegeven. En dan komen we terug, proberen die twee met elkaar samen te brengen, weer het koninkrijk en politiek. Als christenen zijn we discipelen van Gods koninkrijk. Daar moet er geen discussie over bestaan. Colossenzen 1 vers 13 zegt dat Hij, God, ons heeft verlost uit de macht van de duisternis en ons overgebracht in het koninkrijk van de Zoon van zijn liefde. Het koninkrijk waar Gods geliefde Zoon het voor het zeggen heeft.
Wij zijn mensen die vallen onder dat koninkrijk van Christus. En als je van dat koninkrijk bent, weet je wat dat betekent? Overal waar je gaat, ben je een burger van het rijk. Ik heb gewoond in Zuid-Afrika met mijn Surinaams paspoort, een burger van Suriname. Kon ik niet dingen doen in Zuid-Afrika. Ik kon niet eens stemmen daar. Ook al had ik een kandidaat gezien. Ik kon niet stemmen daar. Er zijn andere regels waarbij ik als burger van Suriname, maar wel wonend in Zuid-Afrika, dat ik anders me heb op te stellen en te gedragen. En te leven met wat er daar gebeurt. Maar ik had ook dat stukje Surinaamse in me. Want je weet niet wat er is gebeurd. Mijn vrouw heeft daar een soort taier gezien waarmee we toch pop konden eten. Dus dat Surinaamse was niet weg te werken. Unyama pona asanya. Dus op een gegeven moment ik te ate kasrana. Je te sasrana pona denk je. Van waar komen ze met dit ding? We zijn discipelen van het koninkrijk. 2. Als het gaat om deze wereld, wij weten dat wij uit God zijn en de gehele wereld in het boze ligt. Soms heeft de wereld een heel neutrale betekenis, zeggen we nu. In deze gevallen betekent het geheel van de schepping. Dus niet altijd als we het woord wereld horen, is het negatief. Soms praten mensen over wereldse liederen, over wereldse dingen. We moeten het heel goed definiëren. Weet u dat het huwelijk een werelds ding is in de zin van aards, van deze aarde? Je gaat niet in de hemel gaan trouwen. Het is iets, een zegen, gegeven voor deze aarde. Het feit dat iets van deze wereld heet, werelds, wil nog niet zeggen dat het ook verkeerd is, of duivels. Maar er zijn wel dingen, gaat hij verder, in vele plaatsen heeft het woord wereld een negatieve betekenis. Het is het systeem van zonde en Satan. En meestal gebruiken we het in die zin. Maar denk erom dat er ook dingen zijn die te maken hebben met deze wereld waarin we leven. Met bestuur bijvoorbeeld is niks te maken met de duivel. Het is God die koning is. En het is God die regering heeft ingesteld. Het feit dat mensen er misbruik van maken, maakt het nog niet tot iets verkeerds. En daarom mogen wij als discipelen van het koninkrijk participeren in alle aspecten van het leven, van de samenleving, maar met koninkrijksbeginselen. Als werkgevers en werknemers, als kopers en verkopers, als burgers en belastingbetalers, christelijke kerken en organisaties, in de academische wereld, in de culturele wereld. Het maakt niet uit waar wij geplaatst worden. We mogen daar leven en anders zijn als koninkrijksburgers. Met principes, koninkrijksprincipes. Als we kijken even kort naar onze geschiedenis. Als je kijkt naar PSV, Progressieve Surinaamse Volkspartij, progressieve werknemersorganisaties en NPS, zijn opgericht door christenen in Suriname die het wilden opnemen voor deze samenleving en het goede zochten voor deze samenleving. Zo is het begonnen toen. Christenen vonden, mag ik het zo vertalen, ik weet niet of zij dat zo hadden gezegd, maar dat ze zeiden, als discipelen in dit land willen we ook ervoor zorgen dat de beginselen van God ook te vinden zijn in dingen als de wijze waarop we omgaan met onze werknemers, maar ook hoe we met elkaar omgaan in de politiek. Zijn christenen die in de politiek zijn ook christenen in de politiek? Luister goed naar die vraag. Ik zeg niet of christenen die in de politiek zijn, christenen zijn. De vraag is, zijn christenen die in de politiek zijn ook christenen in de politiek? Of anders gezegd,
Zijn christenen die in de politiek zijn ook christenen met koninkrijksbeginselen? Want dat is waarover we praten. Zijn koninkrijksbeginselen zichtbaar? Zij moeten laten zien dat ze volkomen betrouwbaar zijn, zegt Titus 2 vers 10. Dan verhogen ze in alles wat ze doen het aanzien van de leer van God onze redder. Er wordt gesproken over het verhogen van de leer van God. Ik zou het kunnen zeggen, de koninkrijksbeginselen. Dat die mensen erna zullen kijken en zeggen, hoe is die mens toch zo anders? Ook in de dingen als we bezig zijn. En daarvoor komen we, daar haal ik Romeinen 2, 23. U gaat er prat op Gods wet te kennen. Maar waarom maakt u God dan te schande door zijn wet te overtreden? Er staat niet voor niets in de boeken. Het is uw schuld dat de naam van God over de gehele wereld door het slijk gehaald wordt. Dat is wanneer we in die wereld bezig zijn en de koninkrijksprincipes en beginselen niet te zien zijn. Lieve mensen, laat me proberen enkele theologische reflecties te geven. En u merkt, ik ga al naar mijn einde toe. Ook al maken christenen deel uit van het koninkrijk van de heidenen in deze tussentijd. Ze leven als burgers van het rijk van God. We maken deel uit van dit rijk, dit deel van de wereld waarin we wonen. Maar we zijn burgers van het rijk van God. Zij demonstreren op elk gebied van hun samenleving wat het betekent discipelen van het koninkrijk te zijn. Wanneer zij in de politieke arena treden, dan zijn ze daar niet anders. Of het nu de rechterlijke macht is, de wetgevende macht, de uitvoerende macht. Christenen in de politiek eren God met alles wat in hen is. Ze zijn niet minder. Integendeel geeft dat een grotere verantwoordelijkheid. Er rust een grotere druk op hen. Om ook daar in een samenleving of in een gebied waarvan we merken dat er soms beesten kunnen zijn en andere, dat we daar iets anders kunnen laten zien. Onder geen voorwaarde echter gaan we het koninkrijk van God gelijkstellen aan de staat of een regering. Daar moeten we rekening mee houden. Theologisch gezien zijn de staat, regering en het koninkrijk van God twee verschillende koninkrijken. Wij richten het koninkrijk van God niet op door middel van een christelijke staat. Het is een hele theologische discussie dat men ons afvraagt of het niet zo is dat wij door middel van prediking en evangelieverkondiging het koninkrijk van God hier op aarde moeten vestigen. Ik zeg het is een theologische discussie, want je hebt voor- en tegenstanders aan beide kanten. Het is in de periode vanaf de kerkvader Augustinus zo geweest dat men werkelijk dacht dat je door middel van de verkondiging het evangelie moest brengen overal en daar richtte je zo het koninkrijk Gods op. Dat hebben de mensen ook gebruikt in de tijd van de transatlantische slavernij en in de tijd waarin andere volkeren onderworpen werden, dat je op die manier ze gaat christianiseren, zei men dan. En dat je ze bracht onder het koninkrijk van God. Ik denk het zelf niet hoor. Als ik kijk naar het beeld van Daniel 2, dan zal het rijk van God opgericht worden doordat een steen uit de hemel kwam en dan het beeld kapot slaan. Zo zal het gebeuren. Niet dat het geleidelijk zal afbrokkelen. Er moet iets ingrijpends plaatsvinden. Openbaring 11 vers 15 zegt, het koningschap over de wereld is gekomen aan onze Heer en aan zijn gezalfde. En hij zal als koning heersen tot in alle eeuwigheden. Ik denk dat die periode komt wanneer Christus terugkomt.
Maar dat wil niet zeggen dat wij als christenen geen rol hebben te vervullen in deze tijd. Ook als het gaat om zaken binnen de politiek. De scheiding zegt echter niets over de rol die discipelen van het koninkrijk moeten vervullen in de samenleving. Zij moeten altijd hun plaats zonder discriminatie innemen in de samenleving. Discipelen zouden zondigen wanneer zij geen bijdrage leveren op verschillende gebieden in de samenleving en daarbij de samenleving laten proeven van het komende koninkrijk van God. En voor mezelf moet ik zeggen dat ik dat voorbeeld van David en Saul als illustratie gebruik en daarmee zal ik eindigen. Ik heb mij afgevraagd, hoe moet ik als iemand, een discipel van het koninkrijk van God, me gedragen als ik ergens zou zijn in een land waar de manier waarop het land geleid wordt, dat ik er absoluut niet mee eens ben. Sterker nog, dat ik van oordeel ben dat God deze vorm van leiding geven en regeren heeft verworpen. Ik werd bepaald bij David en Saul. David wist heel goed dat Saul verworpen was als koning. Sterker nog, David wist wie de volgende koning zou zijn. Hij zou het zijn. En ondanks dat gegeven heeft David jaren onder Saul gediend. Heel trouw geweest. Want hij diende niet Saul, hij diende God en hij zocht het beste voor Gods volk. Als discipel van het koninkrijk zie ik in deze tijd, voor mij in Suriname, dat als heel belangrijke opdracht. Dat we als discipelen van het koninkrijk zo moeten dienen als voor de Heer en niet voor de mens. En het kan zijn dat u het niet met me eens bent. Dank u wel. Broeder.